we zijn hier vandaag met deze club mensen, omdat we willen protesteren en verzet laten zien tegen hoe het in Amsterdam geregeld is. We willen laten zien dat niet alles in de stad gaat om zogenaamde welvaart, de zogenaamde veiligheid, maar dat het ook om mooie dingen kan gaan. En dat we niet alleen de werknemers en de consumenten van deze stad zijn, maar dat wij de mensen zijn die deze stad maken. Het gemeentebestuur wil de stad ontdoen van de sociaal zwakkeren en van mensen die niet in het beeld van de reclame folder I Am Slim passen. Geef het Job een briefje. Mocht je ooit werkloos worden, in de problemen komen en je inkomen je huis kwijtraken, of je met woord en daad verzetten tegen de gevestigde orde, dan zul je geconfronteerd worden met een strop om je nek die repressie heet. Maar door meer bestaanszekerheid en sociale cohesie. Door zelforganisatie en zelfexpressie. Vrijheid, ja, vrijheid is leuk. Maar ik heb ook een woning, je moet ook huur betalen. Morgen staat het een maand leeg, het pand. En dat is onbegrijpelijk. Terwijl gewoon een maand lang kunnen de mensen gewoon hier wonen, hun dingen doen, kunst maken, wat ze willen. En dat gebeurt gewoon. Sommige mensen die komen naar je toe en die willen er eentje. En andere mensen die zijn wat afwachtende, maar die nemen hem aan en die lezen hem ook. En dus ook, zeg maar niet alleen de directe aanleiding van de demonstratie, nou in ieder geval naar mijn inzicht wordt door de mensen begrepen, maar ook zeg maar het grotere, het macro gebeuren, zeg maar, alles eromheen. Ik ga weer uitdelen, man. Ik vind het wel goed. Dankjewel. Van de hoofdstad blijkt de meerderheid Amsterdam een saaie, inspirerende stad te vinden.